Er is besloten vanuit het COVID-management team dat de centrale markt, de vreedzame markt, wederom haar deuren kan openen. TBN PRIMEALERT had een vraaggesprek met aftredende marktmeester John Lecton, die aangeeft onder welke voorwaarden de markt open zal gaan en hoe marktbezoekers zich of waaraan marktbezoekers zich zal moeten houden. U hoort John Lecton en ik zei het al, meneer Lecton die is er bijkans 3 jaren geweest bij de centrale markt en nu geeft hij aan dat het mooi is geweest, de 3 jaren bij de centrale markt. Hij heeft er een aantal dingen kunnen verwezenlijken, een aantal dingen wilde hij, is er niet gelukt, maar dat laat hij over aan de nieuwe marktleiding. U hoort John Lecton, marktmeester van de centrale markt en de vreedzame markt. Er wordt veel geklaagd en terecht. Mensen doen aan broodwinning en ze hebben de vaste lasten. Ja, dat loopt niet. En ik ben er mee naartoe gedaan dat COVID iets is dat als chikungunya, Zika en die andere ziektes. We moeten gewoon leren ermee om te gaan. Toch? Het is een kleine cash-economie dat we hebben. Je kan die dingen, die bedrijven of die instanties niet te lang blijven sluiten. Hoe doen die mensen dan? Je hebt geen budget als land om die mensen te faciliteren. Dus je moet, wat ze gedaan hebben denk ik, is van die mensen de verantwoordelijkheid geven. Op zichzelf. Dus dat zij voor zorgen. Dat ze voorzichtig zijn en hun werkzaamheden kunnen verrichten. Wat we moeten verder. En de totale markt zal dus per maandag open gaan, alle afdelingen? Ja, de totale markt gaat open. Met in acht nemen van die COVID-voorschriften. Iedereen moet een mondkapje hebben, hand sanitizer en op de afstand letten. De sociale afstand letten. Ja. Hoe lang is de markt gesloten geweest, heer Lecton? Bij 4 maanden. En dat is waar. En ik vond het ook een beetje erg, want ik vroeg steeds van wat gebeurt er met die marktventers. En deze is mijn spookpersoon. Dus wat gebeurt er met de markt? Maar hij moet het ook hebben van het COVID-team en een paar artsen en zo. Maar dus ik kon eigenlijk niet dusdanig met die marktventers communiceren. Ik werd gebeld, ik zeg van ik heb nog niks gehoord. En dat is ook zo frustrerend geweest voor die mensen. Maar ja, we gaan maandag open. En we gaan opletten tot hoe lang ik hier ben. Ik denk dat eigenlijk misschien maandag, dinsdag mijn laatste dag is. Dat er moet wisseling van de wacht plaatsvinden. Ja, en u zei, maar vanuit de leiding van de markt, welke voorzorgsmaatregelen zijn er getroffen in verband met COVID-19? Kijk, we hebben wasbakken geplaatst daarvoor in. Toch? Waar je handen kan wassen als marktbezoeker als je binnenkomt. En ik vraag dat ze het ook echt doen. En als je ook uitgaat, was je handen. En die marktventers moeten allemaal een mondkapje hebben. Anders ga je ze gewoon stoppen. En een hand sanitizer, dat mag zo klein zijn. Toch? Ze moeten het hebben. Toch? Want we brengen waar aan de man. En logisch bij mensen ook, dat we hier zijn, is checken dat men niks vertoont of zo, hoest en zo, noem maar op. We gaan streng checken, het wordt een tof karwei. Maar wie gaat het checken? Gaat u speciaal mensen voorin bij de ingang plaatsen? Oké, met die weinige mensen dat ik hier heb, gaan we dat moeten doen. We hebben geen keus. Ik ga ook erbij zijn. We gaan het moeten doen. Ja. Dus ook de temperatuur van mensen zullen gemeten worden? Jammer genoeg hebben we die apparaturen niet. We hebben dat niet. Dus ik vraag die mensen om de verantwoordelijkheid op zichzelf te nemen. Om zich keurig te gedragen. Dat rekening houden met hun medemens. Dat we anderen niet ziek maken en elkaar niet ziek maken. Dus de COVID-team is 2 à 3 keer per week op de televisie. Voorlichting is overbodig. Nou, het kan niet overbodig zijn, maar ze hebben toch overbodig voorlichting gegeven voor iedereen in Suriname intussen weet hoe ze zich moeten gedragen. Om de ziekte te voorkomen. Dus ik hoop gewoon dat ze meewerken. Dus met andere woorden, heer Lecton, de mensen zullen hun eigen verantwoordelijkheid in acht moeten nemen of hun eigen verantwoordelijkheid moeten tonen nu, wanneer ze de markt binnenstappen. Precies, maar dat geldt ook voor heel Suriname. Weer tot normalisatie. Toch? Heel Suriname gaat dat moeten doen. Ook uit marktbezoekers ook en die marktventers ook. En daarop gaan wij letten als marktleiding. We hebben geen keus. Dus we moeten echt ons verantwoordelijkheid nemen.
zich net ontvallen. U zegt waarschijnlijk maandag of dinsdag wordt uw laatste dag hier. Hoe lang heeft John Lecton hier aangezeten als marktmeester? 2,5 jaar. En ik ben tevreden over mezelf en mijn team. Dat we allemaal hier hebben kunnen bewerkstelligen. We hebben een heleboel dingen gedaan. U hebt de updates, u bent steeds weer geweest met die verworvenheden. Ik hoop alleen maar dat de nieuwe leiding gewoon mee doorgaat. Want de marktdraai is ongoing. Onderhoud is ongoing. Je moet creatief zijn, je moet innovatief zijn, je moet dingen creëren. Je moet lijnen aanboren. Je moet koppig zijn, je moet een vader zijn, je moet een ombudsman zijn. Je moet voor alles zijn onder de markt. En vooral marktmensen zijn ruwe mensen. Niet onaangenaam toch? Dus hier ga je geen, als marktleiding, ga je hier geen onbeschoftheid, arrogantie en ruwheid kunnen belonen met diplomatie. Je gaat precies zo moeten zijn hoe die mensen met je zijn. En respect moet blijven. Maar je moet dat doordrammen. We hebben dag en nacht hier gewerkt. Ik weet niet of die andere leiding dat gaat doen. De markt eist dat je dag en nacht werkt, omdat je ook 's avonds activiteiten hier hebt. En dat bevordert de inkomen van de markt. Dat iedereen hier wil een graantje meepikken en niemand wil betalen. Dus je moet content zijn en je moet een gemotiveerd team hebben. Ik heb jaren hier, ik bedoel, al die 3,5 jaar dat we hier zijn, hebben we constant dag en nacht gewerkt om de markt te ordenen. En dat stopt maar niet, het is ongoing. Dus ik hoop dat de leiding die hier overneemt lange blok heeft. En ook doorgaan met die projecten waarmee ik genoodzaakt moet stoppen. En wat heeft u, toen u hier binnenstapte, 3,5 jaar geleden, wat had u overgenomen? Wat was de markt toen? Nou, de markt was helemaal vervallen. De markt was vies, vuil, erosie, geen goede waterdruk. 3 dagen per week, 4 dagen per week hadden we stroomuitval. De IBS heeft me geholpen. Ik had een aggregaat hier van 250 kVA, hoe men dat noemt. En ze hebben het gemaakt voor me tot 350 kVA. En we hebben alle elektrikabels geïnspecteerd. Wateraanvoer, we hebben grote durotanks, bamboe-durotanks op ons terras daarvoor in geplaatst. Alleen voor je goede waterdruk, want de markt had ook geen water. En 3 dagen tot 4 dagen per week stroomuitval. En dat allemaal hebben we kunnen organiseren. De markt heeft gratis wifi, de markt heeft een posterij, de markt heeft baso kan ik hier maken, de markt, ik kan SWM hier betalen. En de IBS heeft ook beloofd, ik weet niet of het doorgaat. En we hebben toilet hierboven gebouwd, we hebben units gebouwd, we hebben gratis wifi, we hebben televisie. We hebben ook MyLab hier. Dan mensen lopen hier met een geweldig hoge suikerspiegel en een hoge bloeddruk. En dus voor al die dingen hebben we gezorgd dat die mensen gewoon hier marktvenders en marktbezoekers menswaardig behandeld worden. Dus we hebben veel meer gedaan, we hebben toiletten gebouwd, we hebben van alles hier gedaan. Alles dat je ziet staan hebben we gedaan. Ja, en ik bedoel van, ik hoop dat de nieuwe leiding gewoon ermee doorgaat. Ik hoop dat we hier iemand krijgen die ook progressief en innovatief is. Dat het goede werk door kan zetten in belang van die marktventers. En wat had u wel graag willen doen in die 3,5 jaar, heer Lecton, maar is u misschien niet gelukt? Parkeerruimte. Het was al bijna zover, want die bussen zijn weg. We hebben bewoners daar geplaatst, die grote stenen. Dus daar moeten er nog 2 wachthuisjes komen en 2 hefbomen. En vreedzaam markt rehabiliteren. Ik zou hierboven een terras bouwen. En Mark West zegt ze mogen 4 open gaan. Ik wilde een lift plaatsen. Dat die mensen die het terras zouden exploiteren iets later konden blijven. En dat wil ik hebben. Een lift moet hier komen. En wat ook hier verlangd werd door mij is van dat de markt voor zelfstandig wordt. Want dit geld gaat naar de DC en dat gaat in zijn pot. En ik kon niet van met geld te werken, dus ik kreeg materialen van hem, gedetineerde. Ik zorgde voor voeding, want ik heb hier een keuken gebouwd. Van 3 toiletten heb ik een badkamer gebouwd. En ik kookte voor die gedetineerde. En ja, dus het is ongoing geweest. 3,5 jaar lang heb ik met gedetineerde hier gewerkt. We waren constant 10 mannen, soms ook 8 of 7 hoor. Maar ik heb de ondersteuning van Santa Boma gehad. Bij het wassen van de markt heb ik ondersteuning van brandweermeester Jakari gehad. Van de heer Oosterling.
ook voor water. En Santa Boma weer met manschappen. Openbaar Groen ook weer met manschappen. Begrijpt u, hier hebben we gezegd dat hier was een anima die de markt elke dag schoonmaakte. Hij heeft bedankt, was ook blij. Dan heb ik de president 20 mannen van Openbaar Groen gevraagd. Die hier dagelijks de markt van maandag tot zaterdag schoonmaken. En we hebben hier wiegen gebouwd. Ik bedoel geasfalteerd, grote gaten. Maar ik wilde veel meer doen. Maar ik wil één zeggen van als de marktleiding die zo aanstond hier gaat zitten, me ondersteuning nodig heeft wat advies betreft, wil ik het wel doen. Om die marktventers en marktbezoekers hoor. En ik hoop dat ze echt een toffe persoon hier zetten. Echt waar. Want de markt, ik heb het gedaan. Ik ben eigenlijk, je kan niet slapen, het is echt hard werken. En dag en nacht werken. Want s'avonds heb je activiteiten, overdag heb je activiteiten. Dus je kan niet hier komen en 7-3 werken, ga je lekker naar huis. Ga je niks van de markt kunnen maken. Je moet een goed gemotiveerd team hebben. Ik hoop dat ze ons team hier overnemen. Er zijn ook mensen van RO. Ik hoop dat ze dat aanhouden, want zij weten alles. Ik heb hier een mevrouw Sarjo die me altijd vervangen heeft. Ik hoop dat zij ook mag blijven, want ze kan alles hoe dat ik gedaan heb. Ze kent alle lijnen, ze kent van alles. Als ze er houden, zou het goed zijn voor de markt. Maar ik wil wel gaan. Waarom? Nou, kijk, als je een boek gelezen hebt, maar ik kan het sluiten. Als je het uitgelezen hebt. Toch, en ik ben zo 63 jaar. En de markt heeft me niet laten slapen. 3,5 jaar, je slaapt niet. Dus s'avonds ben je gewoon bezig te denken wat je de volgende dag gaat doen, wat je met de markt gaat doen. Dus je hebt geen rust. Ik word ouder van, ik wil rustig oud worden. Ik word snel oud. Wat met mij gaat gebeuren, ik denk dat ik nu een beetje moet gaan relaxen hoor. En ik heb kleinkinderen die vreselijk veel van me houden en waar ook ik vreselijk veel van hou. Ik wil me bezig houden met mijn kleinkinderen. Ik ben weer begonnen met groenteplanten thuis. Ik moet ook nog een goede kippenhok maken dat ik mijn kippen kan kweken en van mijn eieren ook kan genieten. Het gaat goed met me gaan, maar als ik wat vind, ga ik het wel doen. Ik ga niet kunnen blijven zitten. Als ik wat vind dat in mijn weg past, wil ik het wel doen. Aanbiedingen hoor. Ja, een paar aanbiedingen. En ik moet kijken welke ik aan ga nemen. Waarmee ik mijn levensstijl kan matchen. Ja, boerapa chave bhai. Dan je boerapa je baat ke chave dan ik sikari ka utta ka se karega. Hoe is het met de aanmeerstijger? Is dat u ook gelukt om in deze periode af te ronden? Kijk, een aanmeerstijger zouden we organiseren om die veerbootjes, zodat die veerbootjes hier aan kunnen meren. Een aannemer heeft dat helemaal verpest. De aannemer heeft zijn geld verdiend en de dienst is zo gullig geweest om die man al zijn geld vooraf te geven. En die man heeft een rommel hier gebouwd dat niet voldoet. Ik ben constant met hem bezig, ik wil zijn naam niet noemen. Ik ben constant met hem bezig om dat in te herstellen. En het gaat van zo naar zo en het wordt nog steeds niet hersteld. Toch, dat ding is zo hoog dat ze denken dat Tarzan op moet zweven. En het moet zijn van dat vrouwen en kinderen ook rustig op kunnen lopen. Ik heb hem een model gegeven. We zaten hier samen met die heren van MAS. We hebben voorstellen gemaakt. We hebben tekeningen laten maken. Ik heb het gecorrigeerd. MAS heeft het goedgekeurd. Hij heeft toch een heleboel rommels gebouwd. Ik vind dat erg, want dat zou goed zijn dat we zouden nog mensen kunnen aantrekken van komen wenen. Dat was de bedoeling. Maar voor ons is het niet gelukt. Ik hoop dat de komende marktleiding het aanpakt. Wat gaat u missen van de markt? Nou, ik heb hier een familie gemaakt met 3000 mensen. Bijna allemaal heb ik een naam gegeven. Anderen heten Bana, Chote, anderen waren Masuka. Ja toch? Anderen waren Dilke en Ram. Toch? Dat ga ik wel missen. Maar ik hoef dat niet te missen. Ik denk dat ik ze af en toe kom bezoeken. Het gaat toch wel leuk zijn. Ik heb heel veel leuke mensen hier ontmoet. Ik heb een familie met ze gemaakt. Ik heb geprobeerd hun neus in inrichting te zetten wat betreft om de markt tot grotere hoogtes te tillen. Met een paar is het gelukt, met anderen weer niet, want je hebt een heleboel soort mensen. Politiek heeft ook een toffe rol hier gespeeld. Toch, hier heb je 78% VAP'ers en de rest is ABOP. Dan moet u begrijpen van, men denkt van als ze slecht van de marktmeester praten, dat is een score voor een politieke organisatie. Maar dit is hun, en ik noem hier de Nationale Assemblée.
Ik ken geen domme marktventen. Het zijn allemaal slimme mensen en verwende mensen. Het zijn slimme mensen en verwende mensen. En ze zijn scherp. En maar waaraan ik hekel, kijk, als men komt interviewen, zegt de mevrouw bijvoorbeeld van ja, voor mij ben kazeer, ik ben zeer 20 buntel groente, no wang, mino maseri luko jaso, na voor de groente meseri migado. Je kira hoor je. Want de man op zijn Aladdin supermarkt, kon we komen bij voor de groente toch, meneer Ganesh. Trama da panga furu, ja, mi ben seri voor si tore furu, no toesef mino maseri. Toch, voedje kippen, geef ze vitamine, wormkuur, zeer vergiet ik zeer à la kondre kaka. Weet je, voor mensen die culturele dingen doen, promoot jezelf als de pers bijkomt. Breek niet, want je breekt jezelf af. Want de markt is gedecentraliseerd, op een verkapte manier is gedecentraliseerd. Nu vooral weer, je hebt een heleboel marktvenders die op straat verkopen. Kijk, Magenta kanaal bijvoorbeeld, men is bezig nu daar, ik weet niet hoe het komt. Als je langs gaat, nu moet ik bouwen zijn nakelvaste dingen daar. Waarvan het vertellen was. Ik weet niet hoe de DC daar het toelaat. Begrijp je? Ik hoor wel boze tongelse dingen zeggen, maar ik wil mensen niet bakladen. Maar hoe doe je dat? Mensen moeten weer naar de markt. En het is makkelijk op straat, omdat je langs de straat staat. Het is net een drive-thru. Die man komt gewoon, je kan zelf uit je auto dingen kopen, begrijp je? Maar je moet ook kijken, vooral Magenta kanaal, verkeertechnisch, wat voor rommel het is. Hier ook aan de ringweg en zo, wat voor rommel het verkeertechnisch behoort me, het is soms, begrijp je? Maar mensen vinden het geweldig. Mensen zeggen, mijn merkmeester, je kan tantapoeren, hier verkoop ik alles. Ja man, hier verkoop ik alles, met zeer mijn visie en ik verkoop over alles, zonder vergunning. Het is gedoogd omdat de markt gesloten was. Dus ik hoop dat de DC's in Paramaribo en Groot Paramaribo het inzien om het weer veilig te maken en weer te zorgen voor een stukje ordening, dat die mensen terug naar de markt komen en overgaan tot de orde van de dag. En de vreedzame markt? Ja, ik vind het jammer. De vreedzame markt wil ook rehabiliteren. De vloer moet gedaan worden, het dak moet gedaan worden. We hadden plannen. We zouden dakbedekking alvast niet met een open stand voorin maken waar ze nu parkeren. En we zouden alle standjes buiten zetten. Uiteraard zouden zij moeten zorgen voor veiligheid voor hun spullen. En dan zouden we de vloer doen, het dak doen. We zouden de markt helemaal rehabiliteren. Maar het is een conchato. Ja toch? Dus ik hoop dat die andere marktkleding het ook doet. Want daar is een dumper, meneer Ganesh. Het is verschrikkelijk. Het is verschrikkelijk. Dus ik hoop dat ze echt wat aan gaan doen. En het zijn mensen van, we zeggen, mensen van de heer Bruinswijk. Dus ik hoop dat hij ze wat aandacht geeft. Ik hoop dat hij ze gaat organiseren rondom hun belangen. En dat is de markt net als we rehabiliteren.